Welkom bij de eerste mini-docu van Miuwi. Miuwi gaat in op vraagstukken Torische Eplei in de UNO-gemeenschap. Het eerste verslag gaat over AVD. 2 jaar zonder AVD. Dat de wandelmars al 2 jaar niet is doorgegaan, heeft zuiver te maken met COVID-19. En wij als organisatie stellen de algehele gezondheid van het land centraal. Maar als je dat centraal stelt, heeft het ook een andere kant. Wat we wel gemerkt hebben dat we 2 jaar geen AVD hebben gehad, is eigenlijk de meerwaarde van de AVD. Als je iets hebt, dan waardeer je het niet zo goed eigenlijk. Pas als het er niet meer is, ga je die meerwaarde daarvan zien. En dat hebben wij gemerkt met de grote belangstelling van lopers die vragen als de AVD doorgaat. Van mensen die een kleinigheid verdienen tijdens de AVD, dat is weg komen te vallen. Ook voor bedrijven die t-shirts en schoenen, gaat maar kleding verkopen, is het ook voor hun dat deze periode de omzetten dus minder is. Het heeft voor de BVSS, dat die AVD 2 jaar niet voort kan gaan vinden, heeft natuurlijk, zoals alle bedrijven, en sport is voor mij bedrijf, zijn er ook bedrijfseconomische gevolgen. Dat betekent dat we inkomsten derven als organisatie, maar wat wel constant gebleven is, dat zijn onze kosten. En dan kun je vragen, maar hoe redden we dat als sportorganisatie? Uiteraard hebben wij de afgelopen goede tijden een buffer opgebouwd. Maar de bodem van onze buffer is al zichtbaar. Natuurlijk is het een hele grote damper voor grafische bedrijven of drukkerijs. Omdat AVD toch wel een piekperiode is voor ons, waarbij we een beetje meer verdienen. En de afgelopen 2 jaren moet ik zeggen dat COVID erbij is gekomen en dat dat een beetje minder is. Ik denk dat we een beetje moeten gaan kijken naar preventie in plaats van de maatregelen steeds scherper te maken, maar dat we de mensen een beetje aware gaan maken dat COVID niet weggaat, maar dat we ermee moeten gaan leren leven. Ik moet zeggen dat business-wise de COVID, of in ieder geval het virus, ervoor zorgt dat we minder gaan verdienen. Animo is minder en dan nu ook nog een van de piekperiodes als cultuur, kan je zeggen, met AVD. Moet ik zeggen dat toch dit soort bedrijven een beetje eronder lijden. Je hebt mensen die altijd van uitgaan dat de wandelmars een money-making business is. Dat zijn voor personen die niet kunnen rekenen en tellen. Sorry dat ik het zo moet zeggen hoor. Het is zo dat uit de wandelmarsgelden reserveren wij altijd de exploitatiekosten van het komend jaar. Halen we eruit. En dan praat ik al over iets van 150.000 SRD. Dat zijn onze exploitatiekosten per jaar. Dat hebben we dus nu niet, omdat de 2 jaar FVD is uitgevallen. We hadden wel een buffer, maar de buffer raakt op een gegeven moment die buffer op. Dus dat is het. Dat wij als organisatie toch wel kijken, hoe lang houden we het vol. Het andere probleem is, voor sportorganisaties, praat ik dan niet voor BPSS hoor. We kunnen niets organiseren van met COVID. Je kunt geen sporttoernooi organiseren. Je moet maar met 5 mensen in een locatie zijn. Dus we kunnen geen fundraising doen om aan geld te komen. Dat kan niet. Dat is ook uitgesloten. Dan zeg ik van, sport is in principe overheidszorg. Wij helpen mee. Maar dat zeg ik, kijk ook naar ons een beetje. Dat wij, al jaren is het goed gegaan, maar dat niet direct hulp nodig. Maar nu hebben we sportorganisaties hulp nodig. Dan praat ik niet alleen voor de BVS. Het zou oneerlijk zijn om dat te doen. Dat geldt voor alle organisaties.
ik ben altijd geneigd de wandelbaars niet alleen te bespreken als we praten over sport. Je moet dus, de sport is in totaliteit, moet je dat bespreken. Sport is van eminent belang voor de volksgezondheid. Ik ga daar niet verder over uitweiden, het is bij iedereen bekend. En we weten dat op dit moment een groot deel is uitgevallen. Dat wil zeggen dat de gevolgen daarvan kunnen zijn dat je meer mensen krijgt met hoge bloeddruk, meer diabetes krijgt, meer mensen krijgen met hartafwijkingen, meer mensen krijgen die overgewicht hebben en veel meer mensen krijgen die stressen. Ik noem maar een paar. En dat is al meetbaar. Een ander punt die we hebben over het algemeen, we houden geen data bij. Er is niemand die een onderzoek pleegt om te kijken wat zijn de medische gevolgen, in dit geval door het wegvallen van de totale sport. Ik ben Namu Fanny Betrouw en ik ben 13 jaar ongeveer lid van de organisatie NAX. Ik loop al bij elkaar 7 jaar wandelmars. Ik heb onder NAX gelopen, de seniorengroep, de kottegroep. En natuurlijk was het elk jaar weer een hele fijne ervaring, de voorbereidingen naar wandelmars toe. En als je plotseling hoort dat je vanwege COVID niet meer deel kan nemen aan de AVD, dat doet het natuurlijk wat. Van de 7 jaren heb ik ook 3 voor de groep Prevoer gelopen. En ook daar was het altijd gezelligheid van je welste. De voorbereidingen, de dagen van de AVD. Weet je, altijd heel fijn, super fijn. Dus als een stomfoeto, om het zo te noemen, van de AVD, dan doet het je wel wat als je hoort dat je vanwege COVID nu al 2 jaar achter elkaar geen AVD kan lopen. Ik ben Joan Grant, vele mensen kennen me. Hè? En elk jaar, als er AVD is, sta ik langs de straat. In de meeste gevallen ga ik vergunning aanvragen hoor. En gedurende 2 jaren is er geen AVD gehouden, dus dan missen we heel veel. 2 jaar zonder AVD. Nou echt, met tegen want Thanos mij bel me. Want vorig jaar ube bij Krosikba, Alexander Setikba, de leden bij schrijfde in pijn, met toe draai alle money go terug. En nou dus mij bel me, ik wil wat gaat het dit jaar worden. Ik dacht, we blijven wachten in Amerika, corona en we doen niks. Het is popcorn verkoop je, of het is drank, of het is zuurgoed, maar heel veel mis je. Sinds 2004 ben ik bezig met AVD. Ik heb 2005-6 niet gelopen. En 7 en tot 2012 weer. 13 even weer een break genomen. En dan van 13 tot 2019. Dus als je alles optelt is het denk ik niet 13 jaar bij elkaar. We beginnen patiëntie. En nou, sabi je dat? We wakken NPS. We doen mee aan NDP. We doen mee aan absentie. Tough crew. Sabi je dat? Root Generation. Belly Copa. En het job go. Ja man, maar afiri voor wandelmars. Nou afiri zo normaal lassie boy. Afiri dat nou afiri sang na tego. Ook de mensen die gewend waren wandelmars te lopen, dus de leden, ook die vinden het erg. Kijk, bijvoorbeeld in de groep waarin ik me heb aangesloten, de groep waarin ik me had aangesloten. Daar zo worden er nog steeds grappen gemaakt in die appgroep van. Bijvoorbeeld, mensen komen jullie je kotten halen, mensen er is oefening om zo'n tijd. Weet je, dat zijn gewoon de leuke dingen. Maar veel eraan kunnen we niet veranderen. Gember, je hebt marcousa. Mag ik 3 gembers van? Ja, alsjeblieft. Dat is het leuke ervan toch? Je geniet, je loopt niet, je verdient en je geniet. Ja toch, dat is het leuke ervan toch? Anderen mag heel wat plezier. Ik mag plezier op mijn manier en ook geld verdienen. Dat is het leuke ervan. Dus dat is het. En laten we elkaar niet voor de gek houden. Het gaat niet goed met alle bedrijven. Laat me het zo zeggen.
de sociaal-economische consequenties van COVID is bij ieder bedrijf te merken. Er is geen enkele uitzondering. Nou, luku a COVID na pisi so abif accepteer in alibi. Aman desokba. Uno ma do next nangeng waf le libi nangamang. Isabi tok trafas no dea. Desokba uno ma do next neng. Isabi tok dus na leren leven mee en accepteren bro. Alternatief om toch door te gaan met de AVD, ik moet eerlijk zijn, die heb ik niet. Wat abif treffen de maatregelen voor corona dat na enigste was. Maar trafas no de. Isabi toch, wat treffen de maatregelen, dan midden takakawa kare. Vorig jaar heb ik buiten de stad. Vanwege toch van AVD nog Begodoro, maar nu, de pressing, maar nu ik volg dat de orde op elkaar. Dus nou, we lukken voor Guanga team, voor Hora team, Kawang, dat we go buiten de stad baka. We hadden gedacht, als alternatief, geen groepen, want die groepen zijn bij elkaar, individuele lopers. En je zegt van, kijk luister, we gaan een wandelmars organiseren met alleen individuele lopers. En niet meer dan 3000. Niet meer dan 3000. En dan hebben we 4 starttijden. Dus je zorgt dat de mensen niet aan blok op straat zijn. En over algemeen lopen in de tweede lopers zeker 1,5 meter van elkaar. Maar nu komt het. Dat idee kan wel mooi zijn. Maar de verantwoordelijke autoriteiten, die moeten er ook achter staan. Dus we hebben toevallig de sa regering city en daar uma luku voor go naar AVD. Want AVD nou een gezelligheid om een extra carnaval en is ook een promotie die groep. Snap je? En dat is natuurlijk het punt. Dus we hebben er goed over nagedacht wat alternatieven zouden kunnen zijn. Eens even kijken hoe of wat de regering allemaal zegt als er nog AVD is dit jaar. Maar ik denk het sowieso niet met die corona en die COVID-19 van ze. Wij hebben niks te zeggen. Maar ja, als de meeste mensen aan hun COVID-regels zich afhouden, ik denk wel dat het misschien plaats kan vinden. Begrijpt u? Ziet afstand staan, maar ja, dat gaat moeilijk gaan. Want je kent die Surinamers toch, mensen houden jullie afstand. Toch zien ze een groep waarvan ze houden en dan beginnen ze te juichen. En daar heb je het al. En dan gaat het misschien verkeerd gaan. Maar ik hoop toch van harte dat de AVD toch weer plaatsvindt dit jaar. Zodat ik mijn geld ook kan verdienen. Massa's op de been krijgen is op dit moment onmogelijk. We hadden zelf gedacht om wandelmars te organiseren buiten de stad. Buiten de stad. Bosgedeelte, bosgebied. Toch? Maar dat gaat geld kosten. En je moet dan weer in deze fase is het zo dat onze organisatie, onze doelstelling die we hebben, niet meer vrijwillig kunnen uitvoeren. Je moet toestemming van het ministerie van Volksgezondheid. Want als je de gezondheid in gevaar brengt door de activiteit, gaat het niet door. Het is niet als vroeger dat we zeggen april wandelmars punt uit. We hebben niet te vragen aan het ministerie van Volksgezondheid. We moeten alleen een vergunning vragen om te lopen. Dat kan nou niet meer. Er is een instituut bijgekomen die zegt van luister, jouw activiteit is niet bevorderlijk voor de gezondheid van onze samenleving. En dan moet je daarmee akkoord gaan. Dat kan gewoon niet.
En hier hebben we nummer 10. Vermelden. Rust. Return. Geef. Hey. Voorwaarts. Eerst. Looppas. Eerst. Ratatatawina soldate. Ratatatawina soldate. Wie neemt no. Wie neemt no. We weten ook niet of 2022 de AVD doorgaat. Met alle vaccins die komen, in wezen, als, laat ik zeggen maar dat alle lopers hun vaccin hebben gehad, dan kan de overheid nog zeggen dat we niet massaal op straat gaan met z'n allen. Want het ding moet nog zijn weg vinden, die vaccin die je hebt gehad. Dus dat is allemaal onzeker. Je hebt sommige mensen die zeggen, waarschijnlijk is AVD afgelopen, ander tijdperk. Massa-activiteiten, kijk naar voetballen, dure stadions met zoveel zitplaatsen. Entree 0,0 cent, je krijgt niets. Dus we gaan een heel nieuwe dimensie toe in de sport. En de vraag is, wat kun je doen in die nieuwe situatie? Op dit moment heel weinig. Je ziet, er wordt gevoetbald met lege stadions. Die jongens in het buitenland kunnen het verdragen. Wij absoluut niet. Ik kan het niet verdragen. Om bij elkaar te komen, om toch bij elkaar te komen, ja. We maken soms van die dagtripjes, we gaan buiten de stad, zodat we toch bijeen kunnen blijven als een familie van AVD. Ik ben mijn eigen groep, dat na Detro. En de laatste groep samen doen we in de Cyril en de Molof Band. Jawel, maar voor de 14 jaar dat hij, en voor elkaar alle de NG, dat voeren we wel, maar alle de 14 jaar mee doen mee. Zou je dat? Fiamba. Heel mooi groep hoor.
ons naar moet kijken, dat de sport niet verdwijnt. En ik ben bang, als de overheid niet serieus naar kijkt, dat wel gaat gebeuren. Want als organisaties kosten hebben, moeten ze betaald worden. En dan neem ik een voorbeeld van de BVSS. Als we een lichtrekening moeten betalen, en er is niet voldoende geld, dan lapt ieder bestuurder het wat bij om het te betalen. 1. Hoe lang gaat het bestuur dat kunnen doen? En als het afgelopen is, betekent dat je als sportorganisatie eigenlijk regelrecht de dood ingaat als de overheid niet een beetje ingrijpt. En daar moet die overheid naar waken, ondanks er een economische crisis is, dat ze toch nagaan dat we niet moeten zorg dragen dat sportorganisaties, dan we dat in economische termen gebruiken, failliet gaan, zoals de hoofdkleine bedrijven als gevolg van COVID-19 failliet zijn. Datzelfde fenomeen gaat binnen de sport plaatsvinden. Goed zo. Comeci da botri, alla presi, comeci da botri, alla presi, baby waka, comeci da botri, alla presi, baby waka, alla presi, baby waka. De AVD heeft een aantal belangrijke aspecten. Een van de belangrijke aspecten is dat mensen zich kunnen ontstressen tijdens die 4 dagen. Ze kunnen zich ontstressen. Het heeft een sociaal aspect. Als je kijkt naar de wandelmars en je kijkt langs de straten, zie je gezinnen bij elkaar. Waarschijnlijk 1 keer per jaar, alleen tijdens de wandelmars. Het is een sociaal aspect. Het heeft een bedrijfseconomisch aspect. Ieder sportevenement heeft een bedrijfseconomisch aspect. Dat wil zeggen dat een aantal mensen daaraan verdienen. En dat vergeten we soms. We kijken alleen naar die organisatie. Mensen die langs de weg verkopen, verdienen. Taxichauffeurs verdienen extra. Hotels verdienen extra. Warungs verdienen extra. Bedrijven die schoenen verkopen verdienen extra. Bedrijven die softdrinks verkopen verdienen extra. Mensen die bier verkopen verdienen extra. Maar doe een onderzoek. Zij zien dat tijdens de 4 dagen vaak de omzet voor softdrinks het hoogst is. Tijdens die 4 dagen. Er komen toeristen. Er komen toeristen uit haast de hele wereld. Je moet niet schrikken. Maar de laatste wandelmars
lopers uit Japan, uit Zwitserland, uit Nederland. En die mensen komen en ze consumeren hier. Ik praat niet eens over de Nederlandse autochtonen en allochtonen. Weet je hoeveel Surinamers speciaal hun vakantie hebben om deel te nemen aan de wandelmars? Dat zijn honderden. Je hebt nog een andere groep die komt om te kijken. Die betalen hun ticket om naar de wandelmars te kijken. Dus dat economische aspect is erg groot. Dus niet alleen wij ondervinden dat. Ook alle bedrijven die ik heb genoemd. Je verkoopt geen trui meer. Je verkoopt geen schoenen meer. Je verkoopt geen kleding meer. Je verkoopt geen extra bier. Je verkoopt dat niet. Die periode is er niet. En de mensen langs de weg, die wat extra verdienen om iets te kopen. Ik praat vaak met de mensen die langs de weg zijn. Dan zeggen de mensen, ik zit hier. Na de 4 dagen kan ik een koelkast kopen. Want ik heb zoveel geld verdiend. Dat kan nou niet meer. Kan niet meer. Dus niet alleen het aspect op straat om te genieten. Het heeft ook een aantal andere aspecten die je moet meenemen in dat hele. om te proberen je toch te houden aan bewegingsactiviteiten, dan zou je het thuis moeten doen, want je bent gebelligd aan thuis.
Dus thuis zou je lichamelijke oefeningen moeten doen die een beetje zorg dragen om je gezond in stand te houden. Ik kan niet zeggen, iemand gaat rennen op je erf. Dus heeft die man een erf van 100 meter, hoe ver gaat hij rennen? Maar je kunt lichamelijke oefeningen doen op je erf. Je kunt bewegen op je erf. Dat kun je dus doen. Op straat na 7 kan niet meer. Dus je bent beperkt om die dingen te doen, in dit geval binnen 7 uur. En dat kan thuis. Je kan literatuur voor aanschaffen. Je kan gaan googlen welke oefeningen je moet doen en welke oefeningen het best uitkomen. Ik kan wel oefeningen aangeven, maar het lijkt me niet handig, want misschien past het bij A en bij B niet. Ga googlen en kijk welke lichaamsbewegingen, lichaamsoefeningen bij jou passen. En wat natuurlijk belangrijk is, we moeten per dag gemiddeld tussen de 2000 tot 3000 stappen maken. Kijk hoeveel stappen je per dag maakt. Dan zal je vaak zien dat je niet de 1000 haalt of niet de 800 haalt. Maar dat is fysiologisch aangegeven dat we per dag dat moeten lopen. Dus er zijn zoveel alternatieven. Maak gebruik van Google en kijk wat het best past bij jou en je gezin. Je kunt individueel oefeningen doen, maar je kunt ook collectief oefeningen doen. Ma en pa en de kinderen samen oefeningen doen. Dat zou de advies moeten zijn wat je moet doen. En het andere aspect is eten. Het is vrije tijd, je eet meer dan normaal. Want je bent thuis, je bent niet op straat. Je beweegt minder, maar je eet meer. Dat is het probleem. Je beweegt minder, maar we eten meer. Niet iedereen natuurlijk. Maar het gros. We doen geen onderzoek, toch? Dat is het punt. Als ik iets zeg, is het zuiver op basis van geen onderzoek. Maar je gaat ervan uit dat als je een weekend lang thuis moet blijven, of vanaf 7 uur thuis moet blijven, dat je langer thuis bent. Dat je minder gaat bewegen en gaat meer eten.